Nee, goed. Nou, waar kun je? Toch? Oh, laat grote spaats. Wil jij het gedicht even voorlezen? Betrouwbaar kun je zijn, hulpzaam kan je worden. Vertrouwen moet je winnen, sociaal zijn als het moet. Nice. Betrouwbaar kun je zijn. Maar doe je dat netjes? Camera, je doet het te veel. Kun je? Nee, maakt niet uit. En het is gewoon kun je, het is een nieuw woord. Kun je. Kun je zijn. Ja. Betrouwbaar kun je zijn. Schrijf je zijn. Z-I-J-N. Hier begint Stippelijn. En dit gedicht gaat van een afstand gezien worden. Ah, kijk, weer een andere creativiteit. Willen jullie het gedicht even voorlezen? Ja. Vertrouwen moet je hebben, sociaal kun je zijn. Respect is belangrijk, wees eerlijk en behulpzaam. Hoppakee. Dat is wat jullie hebben gedacht en gevoeld, hè? Ja. Ja, rolmodellen, hè? Wat voor thema. Nice. Dus dit woord wordt vertrouwen. Ja. En het leuke is, ik heb nu geen foto van je genomen, maar van je schaduw. Dat is cool, toch? Ja. Nou, het product is af. Ja. Nee, ze hebben echt super goed gewerkt. Echt, ja, hè? Maar het resultaat is straks te zien. En ja, als het goed is ook zondag nog bij de Tour. Ja, als het niet gaat niet regenen, hè? Het gaat niet regenen, nee. Dus in die zin zijn we blij dat het niet gaat regenen. Precies. Ja. Nou, in elke zin ben ik blij dat het niet gaat regenen. Ik heb weinig herhaalzin in mijn gedichten, maar niet regenen is toch wel iets wat steeds terugkomt. Hey, en wat was het thema? Het thema is rolmodel. Dus we hebben de deelnemers gevraagd van wat is nou belangrijk bij iemand aan wie je een voorbeeld neemt? Wat is belangrijk voor een rolmodel, voor een voorbeeld? En ze hebben allemaal bedacht dat sociaal, respect, betrouwbaarheid. Wat hebben we nog meer voor woorden bedacht? Sociaal. Ja? Betrouwbaar, respect. Wat hebben we nog meer? Behulpzaam, vertrouwen. Eerlijkheid, verantwoordelijkheid weet ik veel. Jij bent een papa bladje. Precies. Jij. Amar, ik zie een hele goede taak voor jou. Het blaadje waait steeds weg. Als jij dat ding voor je vasthoudt. Jij hebt deze. Dus de rolmodellen en wat zij eigenlijk belangrijk vinden in iemand. Wat zij belangrijk vinden in een voorbeeld. Of bij zichzelf, maar wat ze ook van anderen kunnen leren. En ja. Sommigen die leren niks van anderen. Die hebben gewoon alles al in zich. Die zijn gewoon helemaal zichzelf. Ja. En anderen die leren het wel. En je hebt ook weer mensen erbij die leren het weer aan iemand anders. En ja. Uiteindelijk merken we dat iedereen wel een rolmodel voor iemand is. Ja, en zelf kan worden ook. Ja, ja. Ja, zeker. Thank you.